De fans van Tsukabe. Kevin, Remy en Robin zijn 2 jaar geleden begonnen met het maken van vastenavondsmuziek. En die schrikken niet van een camera van Midden-Limburg Actueel. Ze zijn zelfs bij de Wereld Draait Door geweest. Jongens, hé, dat kan ik geen nemersnaam vertellen. Dames en heren, Tsukabe met echt de allerlaatste. Hey, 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 hey. De eerste zullen de laatste zijn, de houten wereld aan. Maar wil je terug begonnen wie het krijgen van de haan. We vullen ons belauwen en zeeloed wie houden zo. Maar ondanks klein gebreken houdt de wereld een woord vol. Weer zien wat mug, maar gewoon nog duchtig traan. Maak plaats, de laatste kunt eraan. Dit is de allerlaatste. Dit is de allerlaatste van vandaag. Dit is de allerlaatste. Ik zie het stugger dat ze bieden in de kraag. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Dit is de allerlaatste van vandaag. Op vastelovensdansing word ik er goed geteld. Ik hou al lang de bonnen op, maar toch nog het besteld. Ik vulde nog eens in mijn tas, toen was ik het geliek. Dan zoek nog dat de laatste man, wat wilde ik weet niet. Dus alle twijfel word ik van de baan. Maak plaats, de laatste kunt eraan. Dit is de allerlaatste. Dit is de allerlaatste van vandaag. Dit is de allerlaatste. Ik zie het stijgen dat ze bieden in de kraag. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Dit is de allerlaatste van vandaag. De vijver vastgelopen, 2 vingers in de lucht. Nog één, dan de laatste. We kriegen nooit genoeg. Toen loopt die glazen klinken. Hier samen, dat is gaaf. Weer gaan de laatste weken. Dan houden we al af. Dit is de allerlaatste. Dit is de allerlaatste van vandaag. Dit is de allerlaatste. Ik zie het stugger dat ze bieden in de kraag. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Hey, hey. Dit is de allerlaatste van vandaag. Dit is de allerlaatste. Dit is de allerlaatste van vandaag. Dit is de allerlaatste. Ik zie de stugger dat ze bieden in de kraag. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Hey, hey. Dit is de allerlaatste van vandaag. Dit is de allerlaatste van vandaag. Hotje! Tsukabe, oftewel Kevin, Remy en Robin. Kijk eens jongens, dat is terug. Tsukabe. 4 januari, oftewel zondag, gaan ze proberen in Susteren ook het Liedjesfestival te winnen.